De aankomende 2 weken zal ik er niet zijn, want ja, ik ben niet helemaal in de buurt zoals je ziet. Ik ben lekker aan het kitesurfen in Brazilië en dat betekent dat ik er daarom niet ben en dus niet evenement van de week kan presenteren. En dat doet Linda Koppenjan voor mij. Linda, jij gaat naar de zakloop in Nisse en ik vind het jammer dat ik er niet bij kan zijn, maar heel veel plezier daar. Ah, dankjewel. Super lief. Maar gaat helemaal goed komen vandaag. Oké, dan vraag je aan het peloton wat klaar staat. Hebben we er allemaal een beetje zin in? De 20e editie van de zakloop in Nisse gaat zo van start. En dat heeft natuurlijk niks te maken met zakloop, want het is een hardloop-evenement. Een super populaire trouwens en dat komt vooral door de mooie natuur waar de lopers doorheen gaan. Er zijn 3 afstanden, 3 parcours, waaronder de halve marathon. Ben jij er helemaal klaar voor? Ja, absoluut. Ja, zeker. Op welke tijd hoop je? Ik ga weg op 1:45, maar ja, het zal blijken of dat zal lukken. Maar ja, je moet toch een doel hebben tijdens het lopen en ja, kijken of het gaat lukken. Het is sowieso genieten onderweg, dat vind ik het belangrijkste, dat wel. Ik doe wel vaker hardlopen, dus het is, niet, het is gewoon een leuke aanvulling, zeg maar. Ik heb niet speciaal voor getraind of zo. Oh, dus dit wordt gewoon een appeltje-eitje. Nou, dat doen we wel weer terug zijn, goed? Wat heb jij nou op je rug zitten? Een tasje, Dat zie ik, maar wat zit erin? gewoon water voor onderweg. Gaat toch een stukje lopen, hè? Het ziet er behoorlijk supersonisch uit. Ja, maar dat is het niet, hoor. Meer voor de show. Ja. We hebben net rondgelopen richting buiten het dorp. Eventjes de warming-up gedaan en wat spieren opgerokken en ja, warm voor de start. Dus proberen straks een lekkere vloeiende start te maken en dan gaan we hopen op een mooie tijd. 3, 2, 1 en starten maar! En we zijn vertrokken! We zijn er helemaal klaar voor, alles is ingericht. De jeugd is nu op dit moment bezig en de na-inschrijvingen lopen goed, dus om 1 uur kunnen we los. En, hoe doet hij het? Ja, goed. Volgens mij is hij 4e geworden, dus dat vind ik best netjes. Boven verwachting zelfs. Nou ja, nou voor mij wel. Ja. Ik weet niet wat hij ervan verwacht had, maar ja, ik vind het superleuk. Heel knap. Vertel, hoe heb jij het gedaan? Heel goed eigenlijk. Ik ben eigenlijk bijna 9 jaar, ik ben 2e geworden. Zo, gefeliciteerd. Van waarschijnlijk iemand van 12. Die is eerste. Wat maakt deze wedstrijd nou anders dan andere hardloop-evenementen? Want er zijn er zoveel natuurlijk. Dat klopt. We proberen ons eigenlijk te onderscheiden, met name door de sfeer, het dorpsplein, dat zie je hier. En vooral ook de route. Door de Zak van Zeebeveland, over schelpenpaadjes, langs de mooie dijkjes en dat soort dingen. De deelnemers die roemen ook gewoon het mooi parcours. Hoeveel deelnemers zijn er vandaag? Er zijn ruim 460 voorinschrijvingen en ik verwacht dat er nog meer dan 100 na-inschrijvingen zijn. Dus dan zitten we toch rond de 600 en dat is ieder jaar zo. En starten maar! We zijn... De route van de grote zakloop, de halve marathon, loopt van Nisse richting Heinkensand. Vanuit daar richting Overzande en dan weer terug naar Nisse. Aan deze route doen 255 deelnemers mee. Er is ook een kleine zakloop. Deze route is 7,3 kilometer lang en loopt in een kleiner rondje tussen Heinkensand, Overzande en Nisse. Alles onder controle? Oh, joh, dat was heftig. Vrij lastig, ja. Dat is, het is een inspannende job. Ja. Druk, ik zie het. Drukt al om. Oh man, joh, je wordt er wel gek van. De route van 7,5, moeten die ook deze kant op? Nee, die gaan dan, heb ik een kaartje voor gemaakt, die gaan dan hier rechtdoor. Dus dit is best wel een... aanmoedigt. Ik ben zelf geblesseerd, dus helaas kan ik niet meedoen. Maar het is wel leuk om langs de lijn te staan, toch? Om mensen aan te moedigen. Maar wel een beetje met pijn in het hart. Ja, tuurlijk. Altijd. Ja. Ik sta voor mijn zoon Niels, die loopt mee, dus daar zitten we vol verwachting op te wachten. Ja, heeft u hem al eerder gezien onderweg? Ja, daar een half uurtje geleden hebben we hem ook al aangemoedigd. Ja, en ligt hij een beetje op schema? Dat denk ik wel.
weet niet precies wat voor schema die uitgedokterd heeft, maar ik denk dat het wel lukt. Gefeliciteerd, jij hebt gewoon even de halve marathon op je naam geschreven vandaag. Ja, het is me wel eens eerder gelukt bij de halve van El, met ook een regionaal wedstrijdje. Voor mij de grote zakloop is toch wel iets speciaals, ook vanwege mijn jeugd hier. Om dan hier het nog een keertje te laten zien. Voelt goed. Goed voor jezelf trouwens. Wauw, gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Ja. Hoe voelt dat? Goed. Ja, ik moet zeggen, ik heb eigenlijk best lekker gelopen. Niet overdreven hard, maar gewoon een lekker tempo en genoten onderweg. En ja, dan als eerste dame binnenkomen, dat is fantastisch natuurlijk. En, blij dat je het helemaal overleefd hebt? Fantastisch. En blij dat ik er weer ben. Ja. Nou, lekker gelopen. Prachtig weer. Ja, toch heel zwaar eigenlijk. Wat een goede sok heb je aan. Mooi hè? Ja, gaaf hè? Ja, dat zijn hele fijne sokjes. Waarom is dat zo fijn met rennen? Je krijgt geen blaren. Dat is echt ideaal. Gaat het nog? Ja, zeker. Ja, ik denk, ik vraag het even, want zo ziet het er niet helemaal uit. Eventjes op adem komen, nee, maar voor de rest gaat het prima. Zo, lekker bijgetankt onderweg? Was lekker. PR'tje gelopen. Ja? Allemaal te danken aan dat water, denk je? Dat supersonische zakje, ja. Dus dat was leuk. Modderig, leuk afwisselend in ieder geval. Van asfalt naar gewoon modder en van alles. Dat is echt leuk, ja. Heerlijk hier om te lopen. Fantastisch gebied. Maar ja, je ziet niet veel hè, vandaag, dat is een beetje jammer. Beetje mistig, dat is wel jammer hè? Een beetje erg mistig, ja. Maar voor de rest super. En nu, de rest van de dag? Beentjes omhoog? Eerst eten koken en dan met de beentjes omhoog. En lekker slapen. Vroeg naar bed, eerst een westmal hè. Dat is belangrijk. Eerst een biertje en dan lekker op de bank zitten.